Regio 8 blikt in 4 jaaroverzichten terug op de meest opmerkelijke nieuwsfeiten van 2021 in de Achterhoek. In deze tweede aflevering bekijken we de gebeurtenissen in de maanden april, mei en juni. Een vernietigend rapport legde begin april het hoofdpijndossier rond de gifvaten in Doetinchem bloot. De gemeente, de provincie en de omgevingsdienst in 8 jaar tijd iets van 13 controles hebben uitgevoerd bij Rutgers Milieu. En dat er altijd overtredingen zijn gevonden, maar dat er eigenlijk nooit vervolgens wat mee is gedaan. Dus dat betekent dat meneer Rutgers in feite gewoon zijn gang kon blijven gaan, omdat de overheid niet ingreep. Nou, het is een stevig rapport, u zei het al terecht, met duidelijke conclusies over wat er aan de kant van de overheid ook niet goed gegaan is. Dus daar ben ik zeker niet trots op. En dat is ook wel een aansporing om te zorgen dat we de komende tijd dit echt gaan oplossen. Karin Kamp zette als raadslid de kwestie in 2020 op de politieke agenda en moest dit uiteindelijk bekopen met haar eigen positie. Volgens haar kunnen de conclusies uit het rapport niet zonder gevolgen blijven. Ik denk ieder voor zich heel goed bij zichzelf moet nagaan van wat was mijn rol in deze affaire. Denk ik wel dat de verantwoordelijkheden moeten getrokken worden door degenen die direct verantwoordelijk zijn voor dit dossier. En dan denk ik toch eerst instantie aan de wethouder Milieu. In Montferland werd de bestuurlijke crisis door een aangenomen motie van treurnis tegen de burgemeester in mei zichtbaar. In augustus meldde de burgemeester zich ziek, waarna Harry de Vries als vervanger werd aangesteld voor Peter de Baat. De raadsleden kijken echter ook naar zichzelf. We zien ook wel dat wij echt wel samen kunnen werken als we dat willen. En daarvoor hebben wij ook die motie aangenomen om te laten zien, ja, wij zijn echt wel bereid om samen te werken. Dit vraagt wel wat van ons allemaal, maar daar gaan we de komende tijd aan werken. Raadsleden lagen deze raadsperiode regelmatig in de clinch tijdens vergaderingen, waarbij de burgemeester moeite had de regie te behouden. De fractievoorzitters hebben de handen met de motie nu ineengeslagen en gaan samen workshops volgen. Door met elkaar in gesprek te gaan en zichzelf in de spiegel te kijken, hoopt de gemeenteraad nog voor de verkiezingen van volgend jaar de bestuurscrisis opgelost te hebben. Als we daar goed uitkomen, hebben we meteen een blauwdruk voor de nieuwe raad, zodat ze vanaf het begin elkaar recht in de ogen kunnen kijken. Ook maakten de Achterhoekse gemeente plannen. De Oude IJssel moet beter worden benut door de Achterhoek, waarbij de aanleg van een bever- en mangrovenbos, jacht- of passantenhavens en strandjes opties zijn. Met een inspiratiedocument in de hand gaan 6 gemeenten samen met het waterschap Rijn en IJssel en andere partijen aan de slag. De rivier heeft heel veel potentie en die kan nog verder uitgebouwd worden. We hebben van alles en nog wat is al aanwezig langs de rivier. Toeristisch recreatief, fietspaden, wandelpaden, ook horeca is aanwezig. Maar het kan allemaal nog wel even een tandje beter, een tandje verder uitgewerkt worden. Zodat we nog meer de potentie van het water kunnen gebruiken. Want wat in Doetinchem goed kan zijn, hoeft niet in Ulft goed te zijn. Maar andersom is dat idem zo. En als je weet dat je met elkaar wel een product hebt te bieden aan de bezoeker, de bewoner of de mensen die in dit gebied vertoeven, dan denk ik dat we daar een goede slag in kunnen maken. Niet alle beslissingen werden positief ontvangen. Zo vertrok de familie Meiland in mei definitief uit de Achterhoek naar een geschil met Bronkhorst. Hoi. Hey, goedemorgen. Nou, kom maar gauw erin, want het is slecht weer. Kom maar. Ja. Ik heb al een voorbeeld ooit tegen iemand ook verteld. Als je ziet een leuke winkel en een hele mooie kleding en je gaat naar binnen en het personeel is helemaal niet leuk en gezellig, dan denk je, nou moet je luister mij niet bellen. Ik ga die portemonnee niet opentrekken en je gaat 2 straten verder. En dan zie je ook een winkel met hele leuke spullen. En dan heb je wel leuk personeel, dan koop ik daar. En gemeente Bronkhorst, ons tegenzitten. Nou, succes, wij gaan dus nu weg. En geen toerisme meer in het dorp Hengelo. Tabé. Ook werden projecten afgerond. Na een maandenlange afsluiting ging de Europaweg in Doetinchem eind juni weer open voor het verkeer. De Europaweg is vanaf de snelweg tot vlak voor het spoor compleet verdubbeld qua rijstroken. Onderweg zijn daar dus de verkeersregelinstallaties aangepast, vernieuwd. En er zijn 2 turborotondes ingekomen. Dat wil dus zeggen dat daar ook dubbele rijstroken overheen leggen om vooral de doorstroming op gang te houden. Voor nu zijn wij hartstikke tevreden met dit resultaat. Dit was wat wij graag wilden. Vooral om te zorgen dat de doorstroming op gang bleef, dat de ruimte op die weg toenam en dat de veiligheid ook zou toenemen. De coronapandemie sleepte zich ook in het tweede kwartaal van het jaar voort. De beperkingen voor de horeca zorgden na 110 jaar voor het einde van partycentrum Ter Horst in Netterden. Ja, de keuze was niet makkelijk. Hij is eigenlijk gekomen door de coronatijd dat je ziet dat onze agenda leeggelopen is en dat mensen
niet meer met grote getalen samen mogen komen. Het was niet meer verantwoord om met de kosten gewoon door te gaan en maar af te wachten wat er zou komen. Dus je maakt een keus. De opa van Jan kocht het pand toen het nog dienst deed als onder meer bakkerij en tankstation. Drie generaties lang verzorgde de familie Ter Horst feesten, trouwerijen, catering en zakelijke events vanuit de locatie in het hart van het dorp. Het aankondigen van de sluiting zorgde voor een stortvloed aan steunbetuigingen aan het adres van het echtpaar. Onvoorstelbaar. Hartverwarmend, veel. Mooi om te horen wat we allemaal hebben mogen betekenen voor mensen. Maar vooral overweldigend. Dank daarvoor. Nederlanders hadden door de geldende coronaregels een tijd lang een negatief testbewijs nodig om de grens met Duitsland te passeren. Het tankstation Aral en Elten biedt sinds dinsdag gratis coronasneltest aan voor Nederlanders om zo het boodschappen doen en tanken over de grens weer mogelijk te maken. Hoewel de Duitse overheid hoopt het aantal grensbewegingen te verminderen met de strenge coronaregels, zorgde de aankondiging voor drukte bij de pomp. We zijn heute gestartet met het testcentrum om 9 uur. En er is nog geen stilstand geweest. Also, es wird ständig laufend getestet. En dat freut ons zeer, dat het ook zo goed aangenomen wordt. Sinds 2 weken terug mogen Nederlanders alleen nog de Duitse grens passeren als ze een negatieve testuitslag of een werkgeversverklaring bij zich hebben. De bedrijfsleider van het tankstation hoopt dat door het aanbieden van gratis tests zonder afspraak hij en vele andere ondernemers aan de Duitse kant van de grens weer Nederlandse klanten krijgen. Hij mist een groot deel van zijn omzet sinds Nederlanders niet vrij Duitsland meer in mogen. Ja, we hebben natuurlijk seit 2 weken kaum nog Niederländische Kunden hier. Und wir vermissen die sehr. Das ist ein großer Teil unseres Umsatzes. Nicht nur unseres, sondern ganz Elten, ob das Spargel, Blumen, Bäcker oder andere Geschäftsleute sind. Und wir haben eine Möglichkeit gefunden, um die Kunden wieder zu uns zu holen. Ich glaube auch, dass sie froh sind oder froh sein werden, wieder Elten besuchen zu dürfen. Spargel Elten besloot daarom asperges te verkopen aan de Nederlandse kant van de grens. Het is mooi dat men zich ook over de grens tegen elkaar helpen kan. Vind ik heel mooi. En we zien nu zover dat we af morgen vrijdag nog 2 verkoopplaatsen erbij krijgen. 1 keer in Ulft en 1 keer in Zeddam bij Brood. Hoewel het een tijdelijke oplossing is om zijn bedrijf te redden, wil Derksen ook buiten de coronatijd de verkooppunten in stand houden. We hebben ons net gisteren om het erover onderhouden dat dat ook voor volgend jaar graag met geen corona, maar willen we dat graag weer doen. We hebben ons door bij elkaar gevonden hebben en dat lukt bij elkaar ganz goed. Waarom zullen we gaan stoppen? Ook betekenden de beperkingen vanwege de coronacrisis dat grote festivals als Hunterpop en de Zwarte Cross voor de 2e zomer op rij werden geschrapt. Naast de mogelijke vergunning die wij zouden moeten verkrijgen vanuit de veiligheidsregio en vanuit de gemeente, die waarschijnlijk vol met voorwaarden staat over de COVID-maatregelen en over COVID-gebeurtenissen en welke acties wij moeten ondernemen. En de voorbereidingstijd die neemt steeds verder af. En dan wordt het ook gewoon steeds lastiger om te zeggen van ja, wat mogen we nou wel en wat mogen we nou niet. Hoewel de festivals niet door konden gaan, werd er op het Kleintjeskamp in Doetinchem nog wel gefeest rond een kermisattractie. Eigenaar Jacob Straup bouwde zijn attractie naar eigen zeggen op om hem te laten keuren, maar het ontaarde tot ongenoegen van de gemeente in een soort buurtfeest. Als die keuring verlopen wordt, dan moet die berekend opnieuw worden voor het staal. En dat is gewoon erg onbetaalbaar. Dus ja, vandaar dat ik hem eigenlijk heb opgebouwd om hem te keuren. Nou ja, en uiteindelijk werd dat iets te gezellig. En iedereen dacht dan maar van, oh, weet je, we pakken een biertje erbij. En op een gegeven moment kwam er een tentje aan. En ja, nou, toen was het een feestje. Doetinchem noemt de situatie onwenselijk en illegaal en geeft aan dat er willens en wetens een klein evenement is georganiseerd. De muziek vanaf het Kleintjeskamp was tot in de binnenstad te horen. Het leverde Straup een boete op voor geluidsoverlast. De gemeente onderzoekt of er nog verdere consequenties volgen. Een slecht gevoel houdt de eigenaar van de attractie de rechter niet aan over. Al met al weet je wel, het is mooi gewoon dat het zo is afgelopen. En dat er geen trambalant is geweest, dat er niks vernield is. De mensen zijn even buiten geweest. Kijk, en ik begrijp heel goed dat wij niet als buiten de wet staan of weet ik veel wat. Dat gaat ook allemaal niet. Sommige dingen heb je gewoon niet in de hand. Ja. En dat is eigenlijk wat er gebeurd is. De volleyballers van Active Living Orion uit Doetinchem maakten dit jaar geen aanspraak op eer en metaal. Wel leek voetbalclub De Graafschap tot op de laatste speeldag onderweg naar directe promotie. De hele Achterhoek maakte zich, met wedstrijden tegen Jong Ajax en Helmond Sport voor de boeg, op voor de stap naar de Eredivisie.
Met twee wedstrijden te gaan kan de Graafschap tegen Jong Ajax in Amsterdam promoveren. De spanning is te voelen, zo schetst supporter en commissaris Sjoerd Wijkamp, die dit seizoen, net als alle andere supporters, nauwelijks op de Vijverberg kon zijn. Het is niet meer te vergelijken met spanning die je normaal hebt, maar die is er zeker wel. Alleen op een soort van hele irritante manier, al gewoon vanaf maandag, dinsdag, en dan weet je, dan komt het op tv. Dus je hebt geen mogelijkheid om te uiten. Dus het is echt de meest irritante spanning die een voetbalsupporter kan aandoen. Ook regionale ondernemers merken de stijgende promotiekoorts, zoals bij de bakker in Didam. Mike Snoei komt natuurlijk uit Didam, dus die is hier al jaren vaste klant. En Mike is dol op tompoezen, dat weet ik toevallig. Dus we hebben gewoon de superboeren tompoezen gemaakt en die zijn snoei lekker. Boeren en burgers gaan op de wedstrijddag samen dran om de groep van Mike Snoei nog één keer alles op alles te laten zetten. Wij hebben een rijdersgroep opgezet toen met iedereen die een vinkje gaf van joh, ik wil mee. Vanuit de verschillende boeren-appgroepen hier in de Achterhoek. En daar zitten wij nu ongeveer op een 120, 130 man. En vanuit de supporters hadden ze zelf geloof ik ook nog een stuk of 20 trekkers geregeld. Dus ik denk in 130, 140 of zoiets zullen het er totaal zijn, denk ik. De Graafschap wist echter niet te winnen tegen Jong Ajax en tegen Helmond Sport, waardoor directe promotie ontglipte. In de play-offs gingen de Doetinchemmers roemloos ten onder tegen Roda JC. Het kostte trainer Mike Snoei na 2 jaar de kop. De Didamse oefenmeester werd in juni opgevolgd door voormalig voetballer Reinier Robbemond. Het gaat echt niet makkelijk worden, maar weet je, de ambitie en de doelstelling om met z'n allen heel snel te promoveren, ja, dat moet wel je streven zijn. En dat gevoel moet ook leven binnen iedereen, bij iedereen binnen de club, vind ik. Aan het einde van het voetbalseizoen ging in juni het Europees kampioenschap voetbal van start. Nederland kwam niet ver, maar in de Achterhoek werd wel hartstochtelijk meegeleefd. We zijn van kleins af aan ermee opgegroeid. Ja, en dat oranje koorts, dat gaat er niet uit. Dat zit erin, dat blijft erin. De Theemansstraat in Doetinchem verandert als eerbetoon aan geestelijk vader William Slotboom nog één keer in een oranje zee om het Nederlands elftal te steunen op het Europees kampioenschap. Slotboom overleed in 2014, maar zoons Kevin en Jeffrey en vriend Jeremy Butner willen de herinnering aan William in leven houden. Mijn vader die, het leek net of het een ziekte was voor hem, de oranje ziekte. Maar het werd steeds meer, het was echt geks uit de gekste dingen kon je treffen op straat. Dus, Maar dan kan je beter eerst eromheen doen, jongen, en dan die klomp er overheen. In principe is het de laatste keer dat het drietal zo uitpakt met oranje versiering. Ze leggen de lat hoog voor wat betreft de prestaties van het Nederlands elftal op het aankomende EK. Ze moeten de halve finale halen. Daar is gewoon kans voor. Ik denk dat we dan zoiets hebben van, dan is het stoppen op het hoogtepunt. Dan gaan we ook geen jaar er meer bij aanplakken. Maar ik denk wel dat ze ver gaan komen. En als ze de halve finale bereiken, dan is het al mooi. Maar dan gaan ze die finale ook bereiken en hopelijk ook winnen. Martijn Meerding kijkt als een van de weinige internationals uit de Achterhoek reikhalzend uit naar het komende Europees kampioenschap voetbal. Meerding, momenteel trainer van Ulfse Boys en eigenaar van zijn eigen voetbalschool, zou Oranje op een andere manier laten voetballen dan de huidige bondscoach Frank de Boer. Daarin ziet hij ook een mogelijke rol voor de enige Achterhoeker in de huidige EK-selectie, Luc de Jong. Ik had met 4-2-3-1 gespeeld. Dan heb je zeg maar een blok van twee met Wijnaldum en Frenkie, zo zou ik spelen. En aan de buitenkanten met Depay links en rechts Berghuis. Ja, en nummer 10, ja, dat is goed. Je hebt genoeg spelers die dat in kunnen vullen. Nou, in de punt kan Luc, maar kan ook Wout Weghorst. De voormalig vleugelaanvaller kijkt uit naar de start van het EK en hoopt zoveel mogelijk wedstrijden te kijken. De duels van Oranje bekijkt daar met de buurt. In de Bloemstraat doen we alles altijd versieren. En na de tijd gaan we met de buurt kijken. Dat is altijd wel eigenlijk wel standaard. Dus dat is hartstikke leuk. Dus dat verbindt ook een beetje en dat is mooi. Dit was de terugblik van Regio 8 op de maanden april, mei en juni. Kijk voor meer informatie over deze en actuele nieuwsonderwerpen op de website.